Zwembad Blomketerp zit financieel in min waar. Er komen net genoeg bezoekers naar het zwembad om het noodzakelijke onderhoud te doen. En als dat net oors wordt, dan moet het zwembad misschien wel dicht. Reden van Hans Nauta om van de morgen al heel betierd op een fiets te stappen om actieposters te verspreiden. Het zwembad jet bij een stad, want we hebben hier 22.000 mensen in onze gemeente en dat kan eens vind ik net zonder zwembad. Denk dan eens aan de zwemles van ons been en we hebben een soort bejaarden die zwemmen dan. Oudere kind zwemmen, er is van alles mogelijk, dus dat moet gewoon blijven, dat moet net voort. Op de posters worden mensen oproepen om Jilt te gaan. Ja, dat vind ik een goede actie, want het zwembad moet je wel blijven natuurlijk, voor de band. En ik weet dat de kanovereniging er gebruik van maakt. Dus het is een belangrijk maatschappelijk onderdeel wat je blijven moet, ja. Dus zullen je ook wel Jilt aan? Ik zal een donatie, ja. Ja, komt goed. De eerste reacties op de posters binnen positief. Nauta hoopt dan ook een flink bedrag binnen te heljen. Wij hier in Toedestiert zien wij een actie, een handtekeningactie. Er staan 12.000 handtekeningen op. En dat al die 12.000 handtekeningen nou eens 4 euro jouwen, dat is meeste net denk ik dan. Dan hebben wij een mooi begin om hupsakee alles weer dik van elkaar te krijgen.